3, 2, 1. De sfeer zit er hier op het wetter en aan de kant voelt al goed in. Het mooie waar speelt er vanzelfs een belangrijke rol bij. Nou, het ziet er allemaal goed uit. Oost-zuidoost 3 tot 4, droog en tussen de 15 en 17 graden, dus prima. En daarom jouwt de organisatie het advies om jezelf goed in te smarren en vanzelfs een soort te drinken. Gewoon water, hè? Ja? Ja. Zit niet te oorzien. Nee, niks hoor. Het is geen doping. Je zit hier op het richtje met Fries en dat ziet er al heel gezellig uit. Hoe hoor je met jou het gezellig in de sloep? Nou ja, dat zou wat zien. Nee, dat hebben wij goed getraind. Dus nou, heb ik gewoon eens best door gedaan. En iedereen die doet zijn ding, dan blijft het wel gezellig. Maar goed, er zijn altijd even momentjes dat iemand het wat dreger heeft. En dan mag je mama die boot terugscoren. Want het mij dan heerlijk simmerwaar wezen. Daarom is de race van 34 kilometer net per definitie ek een makkie. Nou, meestal als je krijgt wat skuiten gaat binnen, dan kom je in die vliestroom. Dan heb je een stukje Noordzee als het ware. Dat is verdreven, dan heb je al dik 12 roeit. Volop. En dan kom je in die stromingen en dan wordt het vaak even, dan kan de man maar een hamer blijven. Ja, die krijgt een keer. Absoluut. Het maakt heel eerlijk weten, de laatste 5 kilometer in het leuk meer. Dan ben je oud, leer je wel aardig. En er wordt wel een soort, er wordt ook wel scholen. Maar nou, dan drinken we weer in op en dan is het over. Maar het in al, hè? Dat je ook daar in kleren aan. En wat de race ek heel dreigmeidje kan, is dat je bij de start het roer verliezen. Het ook de roeivrouwje van Frenchier. De redders van de KNRM pikten het roer uit het wetter en brachten het keurig weer om.